Hi, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Wanneer je dit kijkt. Veel dezelfde trui en look en haar. En dit neem ik allemaal even achter elkaar op, want ik heb nu even een momentje alleen. Ik heb een tijdje niet opgenomen, want ik ben een beetje ziek geweest. Ik ben nog steeds niet helemaal fit. Maar goed, fit genoeg om even te gaan zitten. Ook even alleen thuis eindelijk om even te gaan zitten. En dan wil ik eigenlijk even de roundup, hoe noem je dat, samenvatting van december doen. Laten we dat doen. In december heb ik gekocht gebruikt de Forever Natural Nude Foundation van Dior. Ik had de Skin Glow, niet Glow, maar Glow. Die is echt helemaal goed. En deze is echt nog beter. Ja, wat kan ik ervan zeggen? Ja. Dit is denk ik voor mij een 9. Ik heb een nog betere foundation inmiddels. Maar dit is... Ja hoor. En daar heb ik ook de... concealer bij gekocht. Dit is de Forever Skin Correct. Ik heb trouwens de kleur 1. En dit is ook de kleur 1. Hoewel het verschil heel groot lijkt. Het valt wel mee hoor. Goede concealer. Fijne concealer. Ik denk wel een van mijn favorieten inmiddels. Heel fijn. Daar, bij dat pakketje, ik haal het even uit mijn everyday bakje allemaal. Bij dat pakketje zat ook de Dior Iconic Overcurl mascara. Heet het zo? De Dior Show Iconic Overcurl. Wauw. Dit is de beste mascara die ik ooit heb geprobeerd. Serieus. Dit is mijn Holy Grail mascara. Deze topt alle mascara's. Ik heb de Dior Forever lipstift gekocht in de kleur 100 Nude Look. Ja. Geeft die af? Weet ik niet. Blijft die heel lang zitten? Niks blijft bij mij heel lang zitten. Is een fijne lippenstift? Zeker. Hij is mat. Hij droogt. Hij is... Op mijn hand wel. Ik had een swatch op mijn hand gemaakt. Nou, die zat er bij wijze van spreken de dag erna nog. Maar op mijn lippen? Nou, niks blijft bij mij heel lang zitten wat dat betreft. Dus net als met nagellak blijft ook niet lang zitten. Hoewel deze echt wel... Deze zitten nu sinds maandag. Zondagavond. En het is nu woensdag. Dus oh, dit gaat goed. Fijne lippenstift. Mooie kleur. Niks op tegen. De Powder No Powder. In de kleur. Ik heb een traanoog. Dat is niet de kleur, maar ik heb een traanoog. En 1. Wauw. Ja, geen poeder. Powder, no powder. Wat het zegt. Ergens hoorde ik dat deze gediscontinued wordt. Dat hoop ik toch niet. Want dit is echt een hele fijne poeder. En ik had een blush. Die poeder heb ik trouwens ook in de kleur 1. En ik had een blush. Hele mooie kleur. Hele mooie natuurlijke kleur. Ja, prima blush. Op zich niks op tegen. Wat ik nog meer heb geprobeerd was de Sublimage. Dit is de Sublimage Essence de Teint in de kleur BR12, denk ik.
Ja, dit is een 9,5. Je moet altijd ruimte laten voor verbetering, maar dit is een 9,5. Serieus. Deze is goed. Deze is een 9. Deze is een 9,5. Deze is echt. Idem met de concealer. Ruimte laten voor verbetering, dus een 9,5. Maar wauw, wauw, wauw. Dit is echt. Ik vind het geweldig. Ik zit te kijken hoe mijn gezicht eruit ziet. Maar dit is echt geweldig, deze. Ja. Dat was het. Ja, het was Dior, dus het was niet zo heel veel. Ik heb nog wel nieuwe dingen, maar daar heb ik nog niet helemaal geprobeerd. Dat weet ik nog niet helemaal wat ik ervan vind. Dus dan moet ik gewoon nog even doorgaan met proberen. Maar goed, ja, nee. Op het dippertje in 2022 ontdekt. Hij is niet nieuw, hij is al een tijdje, maar deze is wat nieuwer. Ik denk van het laatste kwartaal bij Chanel gekomen. Het potje is niet heel handig. Eerlijk is eerlijk, ik heb liever zo'n tubetje met gewoon zo'n stok daaraan. Zo, dit. Want dit is een beetje. Wat ik heel fijn vind van Dior is dat alles zo dicht klikt. Begrijp wat ik bedoel? Dus met de mascara ook. Dan doe je hem open en dan doe je hem zo. Dit is trouwens een bruine kleur. Zo'n potje is onhandig en een beetje viezig. En dat wordt een beetje een boeltje. Er zit dan zo'n dopje op. En daar gaat dan allerlei spul aan zitten. En dat is. Het is niet wel de mooiste verpakking, denk ik. Ooit voor een concealer. Maar niet de handigste verpakking. Maar het product is geweldig. Dit was het voor december, denk ik. Ik zit even rond te kijken. Wat heb ik toch weer? Dit moet ik allemaal nog, ben ik mee bezig. Dit was het voor december. Leuk dat je even gekeken hebt. Ik hoop dat je een beetje geïnspireerd hebt. Maar voel je niet verplicht om dure merken te gaan kopen. Dit is echt prijs. Dit is high-end. Maar dit is echt te duur. Maar goed, als je het ervoor over hebt en je kan het missen. Maar het hoeft niet. Voel je niet verplicht. Het is niet dat je dit effect alleen maar kan bereiken hiermee. Je kan het echt heus. Nou ja, weet ik niet of ik dit kan bereiken met goedkopere producten die ik heb. Maar het zal ongetwijfeld bestaan. Dus wees niet. Voel je niet, voel geen druk of zo om dit ook te gaan kopen nu. Dan ga ik afsluiten. Ik vond het leuk dat je even gekeken hebt. Leuk om dit met je te delen. Dit komt denk ik pas de week na Oud en Nieuw online. En dan komen er vast wel weer andere dingen, want er zijn ook wat dingen onderweg die nieuw zijn. En ik heb hier nog wat nieuwe dingen, dus een hele grote. Oh, wat erg. Ik heb nog geen koffie gedronken. Dat ga ik eerst even doen beneden. En dan zie ik jullie bij de volgende. Dag!